Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketijd. Ja. We zijn nu het aan het brandweerauto kaboutje. Doet het al je wat oorzaroen als de bedoeling weer. Nou ja, show maar. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De brandwachtauto. Cornelia is in de tuin aan het werk. Romke en Tomke mij haar helpen. Bij het tuinhuisje stiet een kistje met reerde en gele blomkes. Jou mij maar een blomke, Tomke. Dan zet ik je in de groen. Ik toch een reerde. Die vind ik zo mooi. Cornelia zet het blomke vast in de modder. Zo. Maar ik nou een blomke ziekje, Cornelia? Een kiele? Dat maai wel van Cornelia. Ze zet het gele blomke een eindje verder naast de reerde van Tomke. Dan neemt Tomke weer een reerdblomke uit het kistje. En Romke weer een gele. Het wordt een hele lange riege. En dan binden de blomkes op. Zo, het kistje is leeg. Oh, je hebt mij geweldig geholpen, Tomke en Romke. Oh, de blomkes maakt nog wel wat water gaan. Oors was ze net groeien. Cornelia helpt de tuinslang en dat de kraan hiepen. Heel voorzichtig spuit ze wat water op de reerde en gele blomkes. Ik wil spuitje, Cornelia. Dat klinkt heel goed, hè? Nou, doe dat maar. Maar dan help ik jij. Oh, ik naai uit, ik wil net klets worden. Maar het gaat hartstikke goed. Cornelia houdt de hand van Tomke vast. Alle blomkes krijgen een beetje water. En Romke bloedt droeg. Wat is dat, Cornelia? Ik hoor tuut, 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 tuut. Oh, dat is het lood van een brandwachtauto. Harkje, het komt dichterbij. Hij komt eraan. Hij komt eraan. Is het brand, Cornelia? Oh, dat weet ik net, Tomke. Ik zie geen reekpoppen te huizen. Misschien binnen de man van de brandwacht wel aan het oefenen. De brandwachtauto vlucht voorbij. In de auto zit een paar man met een helm op. Een brandwachtauto had een hele lange slang en daar spuiten ze de brand mee uit. Dat heb ik op het televisie jongen. Ja, en een lange ladder. Dan kies het de meesten rijden die het net nog uit de huis komen kennen. Cornelia gaat in de huis. Romke en Tomke bleven in de tuin. Ineen gaat het hekje hiepen. Tomke! Hè? Janna Joe rent de tuin in. Tomke, als de brandwachtauto ik jongen? Hij die van mooi man. Ja, en dan zie je een man in met een helm op. En als ik letter grut ben, dan word ik een brandwachtman. Dan spuit ik mijn hele grutte slang het vuur uit. Ja, en dan word ik brandwachtvrouw. En dan klim ik op een hele hege ladder om de meesten te redden. Ik weet wat. Ja, ik weet wat. We watchen dat wij brandwachtman en brandwachtvrouw binnen. Nou, ik vind het maar stom. Waar is je brandwachtauto dan? En je maakt het hier zo'n slang om uit te spuitje. Mijn trekker met de karren. Dat is de brandwachtauto. En wat laat je dan? Oh, dat is de tuinslang van Cornelia. Nou, dat is een prachtige brandspuit. Wat toe, Romke. Kroep dan maar in het tuinhuisje. Waarom? Ik wil hier nou net in het tuinhuisje. Het tuinhuisje zit in de brand. Ja, net echt verzels. Nou, en wij zullen die redden. Nou, doe nou, Romke. Oké. Romke verstopt hem in het tuinhuisje. Tomke stapt op zijn trekkerke en Janna Joe zit in het karken met de tuinslang. Aan de kant! We moeten naar de brand! Ik zie de brand al! Het tuinhuisje zit in de brand! Aan de kant! Er zit nog een hondje in! Ja, dat ben ik! Net bang wezen, hondje! We zullen die redden! Spuitje, brandwachtvrouw!
nou, spuit je het vuur uit. Janne Joe draait de kraan open. In die spuit er een dikke straal water uit de slangen. Janne Joe schrikt. De slangen spuit het net op het tuinhuisje, maar op Cornelia. Het water dript uit haar mooie blomkenhoed in haar eigen. Oh jee. Gauw doet ze de kraan uit. Wat zullen we nou beleven? Waarom spuit je in mij dwelt erom hier? Wij zijn de brandwacht, Cornelia. Wij moeten Romke redden. Wij spuit je de brand in het tuinhuisje uit. Ja, ik begreep het. Het is brandwachtman en vrouw, maar het is nog een heel soort oefening. Daarom moet ik de brandspuit maar gaan. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Vies. Uw kat poept op een kattenbak, is knaap, had een nat kin. De kattenbak wordt vies, maar de vlier in een huis bloedskin. Ja. De tjerkendoor stiet hier. En dat joggen Pier en Marieke verzels. Ho, kist haast wel rieden wat ze dan doggen. Deur Isjen. Maar ja, dan... Hoppa! Pier en Marieke joggenzoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Kloklieden. Hé, Marieke. Marcien, de door van de toer stiet open. Wat voor toer? De tjerkentoer. Zeg dan. Zullen we vragen of wij er even in zien, Meijer? Ja, leuk. Maar wat zou dat binnen wezen? Weet ik net. Maar er is vast in. Oost die door net open. Kom mee. Misschien is het de koster wel. We vragen je het gewoon. Oké. Hallo? Volk? Is je erin? Hier is geen niet in. Dat kan zijpels, Jan. Poppen misschien. Kom maar, een eindje de trap op. Hallo? Mij even boppen komen? Zie jij dus net? Wie met de heger? Is er een? Is er een? Hallo? Er is geen hier in de toer. Oh, zie je die al lang jet? Maar waarom stiet die door aan hiepen? Je moet die in wezen, dat kind het doos. Lid dus maar weer naar boeten gaan. Nee, kom mee, begin naar boppen. Dan zorg wat wat erin is. En hoe is me net? Ik wil de klokken worden, Sjen. Pier en Marieke klimmen de trap op en komen uit op een zouder. Daar waait een lange ladder naar een volgende zouder. Pier op nog eens. Volk! Maar er komt geen loot van boven. Voorzichtig klimmen ze bij de ladder omheen en door een loek komen ze uit op een tweede zouder. Maar Sjen, de klokken! Oh, wat een knoet. Machtig, hé? Hé, sjoe, hier zit de vlag, hek. Wat een lapen. Van de groene lijkt het maar een gewone vlaggen. Maar maar snel eens, Jan. Zullen we hem uitsteken? Nee, wist net wie het. Grapke. Hé, sjoe, Jere. Je kiest naar boeten, Sjen. Ja, jee. Oh, wat mooi. Wat kist je 4 cents is? Ik in een hoes, Sjen. Zo, daar. Ja. En Jim hoes. Ja, en het parkje. Oh, wat liek het dat nou maar liet. En daar, de flat van uw spaken.
Wat wie dat? Wat? Ik jij een booms. Het kaam van beneden. Pier, toch net zo akelig. Doe was me bang, meidje, hè? Nee. Ik jij er weer wat. Misschien weer te doorwol. Hallo? Hallo? Is er hier? Lid dus maar naar beneden gaan. Ik vind het net leuk meer. Pier en Marieke zullen gauw naar onderen. Maar bij de lieder tel is lastiger als omheen. Marieke dwaat net naar onderen te zien. En ze mat heel tijd maar de voeten vielen hoe vier of ze is. Oei. Oh. Als ze de laatste trap del gaan, zorgen ze dat de boeten door dicht zit. Pier hier goed jet. Op slot. Zit er op slot? Wil je nou opsluiten? Ben bang van al. Hier is ik net een orenuitgang. Wat nou? Waar dus je wij? Je niet een wit tot wij zitten. Zie jij dus wel. Wacht je maar. Wij zitten Help! hier toe! Wij zitten opsluiten. Help! Hey! Help! Hey! Help! Hallo? Hey! Hey, hallo! Iedereen! Help! Hallo! Maar er is geen ien die te been jet. Ze roppen en boezen wat ze willen, maar het jouwt alle je neert. Oh, wat maken we nou? Ah, zitten we hier de hele nacht? Oh, Pier. Oh, komen we hier nou weer uit? Ik weet wat. De klokken. Klokken? Wat bedoelst? Wij leren de klokken. Dan zullen de koster wel denken dat er wat onhaan is. En dan komt er wel. Dan krijgen we op een kop. Ja, wat was het liever? Je zit een bleeuw vannacht of een lelijke koster? Maar hoe? Hier. Dit is het klokkentouw. Als we hier aan loeken, begint de klok vanzelf te slaan. Pak beet en loeken maar. Wat keer dat zwier? Even stagelijk. Doe maar. 1, 2, 1, 2, 1. 2. Daar komt er al. In het dorp jaren de meesten verheerd op. De ene zocht op een klok, de oren zet de radio aan om te jaren of er alarm slaan wordt. Meesten bleven bij een staan. Vreeg je of er een begrafenis is of een preek in het kerken, maar net één weet wat er aan de hoorn is. De koster die het krek om een boodschap is, die schrikt ik. Ze hut als er kind rint er weer om naar de toer. En als ze de deur open maakt, dan weet er even net wat er zocht. Het liekje wel wat been die ter aan het klokkentouw hing je. Krijg nou wat? Wat moet ik hier uit de klok leren? Wil je hem daar wel eens gauw mee ophouden? Ja, sorry, maar we zitten opsluiten. En geen jij dus. Je niet? Het hele dorp had je hem jet. Apenkoppen dat je hem binnen. Alles had je hem in ons stuur. Oh, de meesten een kluts kwijt, liet ze poppenwekker, hin van de leg. En op zijn mooist krijg ik de schuld ervan. Nou meidje dat je hem tussenkomen. Ik wil je hem hier net wegzien, begrepen? Als de beide band even letter bij Pier thuis het hiem oprinnen, stiet zijn memmeline door. Ha jongens, nou weet ik wat het te redden is. Ze gaan wel een kwartier lang de kerkenklok let. Of hij hem ze net jet? We gaan ze net al in de jet. We gaan ze action. Wat zoist? Je haast ik sjoen? Nou begreep ik er niet meer van. Ik leeuw, ik moet het warp maar even zien. Ik ben wel zo nieuwsgierig. Je kan wel even op jezelf passen, net? Je wil je? Dat kan wel heel goed. Nou hoi! Ja. Vaaien. Vaaien, maar de bezem over de vlier. Hij vaagt het alles kind, die liet zijn grote pier. Ja.
Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.